das ist ein grauer noch. Der ist comprar aqui. Ai, que mamma denk ik. Oh ja. Ja hoor. Oh ja. Oh, wat leuk. Oh, wat leuk. Ja. Hoi, takjes. Xuống cái kia chút là có toilet nhận tiền cái kia này. Có người mới đi mình thú vị. Deze twee allebei andere kleur. Dit is een luifjes, is een andere kleur. Twee daarachter. Wat voor kleur? Een andere kleur. Wit zee. Meer. Oh. Komt door de wind. Zou dat wat zijn? Deze titel. Er liggen boomstammen hier. Dus wanneer groeien boomstammen?
To je na prdel. To je hloubka. Ale už čistá voda. Everyone's got their sugar. That's all honey is, sugar. Andy. Yo creo que el objetivo de El de Pablo, el de
Maar zie je dat? Wordt het ook dus? Ah, es una pregunta que yo haría, ¿sabes? En casi todas las rondas. Vamos a ver si internet. Da. 소금 넣어. 기수가 없는 사람 대파를 넣어.